die is Safia dat ze haar pups krijgt, joert. Ze begint nu weeën te krijgen. Dat betekent dat Nina vielt dat de pups eruit maken. Nou ja, dan persen als het ware de pups eruit. Ze had een hele dikke buik, dus een hele grote pups zien. Die pups die zitten in een vriesje. Dat gaat er ouw of net. Ze zitten met de navelstreng aan een nageboorte, dat is dus moederkoek. Daar zitten ze mee vast en daar krijgen ze hun eten in de baarmoeder. Die gaat los en komt mij naar buiten. Tegelijk of wat later. En als er dan een pup naar buiten komt, ik was joggen, dan zit dat vriesje er soms nog wat omheen en dan gaat Nina draait zijn voet om en die begint het pupje te slikken en dan maakt dat vliesje van de ouw, vooral ik van de kop, want ze beginnen te ademen, die pups. En dan duurt het vaak maar even en dan beginnen ze te schreeuwen. Ze willen dat de mem hun jet, dat ze net bovenop hun lezen gaat. Want die mem die doet heel voorzichtig, want met mijn hele lietse puppies. En dan ziet je ze dus om de tepel. En pas als ze om de tepel hing, je was eigenlijk stil. Pups die hebben de eigen eerst nog al je dicht. Ze worden met dichte eetjes geboren. En het duurt ongeveer 10 dagen voordat die eetjes in gaan. Dan kan ze pas zien. En hetzelfde geldt ik voor het gehoor. Ze kan ik nog niet jaren, dat komt ik pas na een dag zien. Dan gaan eerst hier met zijn Safia ontwikkelen dat ze beginnen te jaren. Bij honden is in eerste instantie de geboorte gewoon thuis. En daar hoeft ik net altijd een dierenarts bij te wezen. Een hond staat wat dat betreft nog wat dichter bij de natuur. En daar worden de hondjes over het algemeen wel gewoon spontaan geboren. En als het een fokker has die dus vaker een nestje had, die weet ik wel wat er op letter maakt. Die weet wanneer het nog wel goed gaat en wanneer er iets aan de hand is. En pas als er wat aan de hand is, dan wordt de dierenarts erbij geroepen. Op het echo zeggen we bij Nina dat er misschien wel 10 of 12 pups in zitten. Nou, uiteindelijk ben er 8 geboren. En ja, dat kan verschillende redenen hebben. We kunnen dus wat verzinnen, want dat er een hele protte binnen kan we dubbel tellen. Ze leven alle jaar eerst. Alleen die 8e die lijkt net goed in de baarmoeder. Dus die had het wat zwier gewoon en die had het net opred. Die is dus na de geboorte had er even geleefd en daarna is er overleden. Dus er zijn zo'n levende pups oerbreun. De pups van honden die worden dus blind en doof geboren. Ze had dat eerst nog net nodig. En ze moeten dan dus eerst nog een schortje bij de mem drinken en grutten groeien, zeg maar, voordat dat soort dingen als eigen en eren klaar is om te werken, om te jaren en te zien. En als ze dan straks 6 weken binnen, dan komen ze bij de dierenarts voor een check en ze krijgen hun eerste inentingen. Dan ben ze al heel lang groeid, dan ben je van die grote witte baltjes. En dan kun je ze rennen en draven en poepen en plassen overal. En nou, dat is echt een prachtig gezicht. En dat zullen we dan vanzelf komen.